Kabas, kabas, ay guwasang kabas, kabas. Let's go! Ladies and gentlemen! Zeg gewoon meneer onderkeel. Ladies and gentlemen! Ons sal lipat in die eerste rivier, baby. It's Java, it's Ponga, it's Kabas. En ons hoef niet te zeggen, die gratis wat fietsen niet. Ja, lekker maar quadra, doen het joh. Ons is bij die law enforcement hier zoals bibliotheek aan die achtergaan, langs die bibliotheek is een kliniek. Allemaal is hier om die man te witness live performance. Rondom die karren zie je klomp mensen, maar ze gaan niet nou bij zien. Het is lelijk, die karren staan boven op states. En ons gaan over hom krijgen. Dames en heren, Ponga Brangeman, die man aan de sas. Benzema! YTTG! Maar sorry dat ik het geef. Maar ze moeten. Ik ben nog niet zo'n klankje, maar ze moet voor me geven. Ik moet door mij geven, dat is niet... En zie, dat ze... Ja, dat is niet dat ik moet. Jij moet het geven. Hij stelt hoe voel het om niet te wezen, man. Oh, good king, man. Het was bijna onverwachts, het bijna vandaag op je afgekomen. Hoe had je gevoeld toen je laat weten als je op pad? Wat gaat hier op mij? Yo, ik ben op de pen. Allemaal wat je heet was in die archive, maar allemaal wat iets speciaals doen voor Kabas. En het is like hij van die owens, wel die mannen weet, hulle gaan gemeet word en hulle weet dat die plek waar die baas se gewig getoets word. Dis moet 'n skaal hier agter in die kar. En dan gaan weeg as 'n serieus by die huis naai, Benjamin se wees. Hy weeg 87,2 kg. So dit is die ouens se gewig daar by die huis. Maar Benjamin, hoe voel dit om in eerste rivier te wees? Hoe voel dit as om 'n jong artist maar lank in die bedryf, maar finally word jou stem gehoor raak gesien? Hoe voel jy? Yo, ik weet niet eens wat het is hier bij me. Yo, ik is net excited op alles wat gebeurt, zoveel. Ik lief dan allemaal naar buiten waar me supporten. Zoveel. Much love, even voor BVK. Like, hij heeft mij tot op Dino. Gemaakt. Truly. So, ik heb nog mijn eigen t-shirts available ook. Met een white G t-shirts. So die merch is hier. Truly. Hulle kan het krijgen. Kijk, die Benjamin, wordt nou zo van de camera afgepraat hoor. Zij is al lang aan die bedrijf. Hoe lang is het nou al? Ik heb like, toen ik begon met muziek maken, richting was like op boys school graad 8. Maar ik heb muziek like geluisterd, zoals Crimson Music. Hij me inspire graad 3. Graad 3 like. True. So dit was graad 3. Truly. Toen schreef man, kamisaat, imagier, sabi na, kasi na. Dus pala bij je raakbeest, was is zijn brains. True. Maar wat zal zij zeggen? Wat is het? Als er iets is in die muziek wat zij doen, wat veel like, ja, elke keer hij refuel om aan te houden. True. Like, like, wat ik zoveel gezien heb is die goede muziek waar ik maak, like positive muziek waar ik aan buiten zit in. Ik heb gezien, dat is wat bij mensen like van mij. Like, ik kon niet met like, negative vibes en voor beef met andere artists en like, zo niet. Ik try mijn best om te bouwen en samen met artists te bouwen. 100%. Enige iets wat je wil zeggen voor ons hot seat toe? Ik wil me niet te shout-out geven aan allemaal aan buitenkant, aan mijn support. Lief dan jullie allemaal, mijn mama, mijn pa, mijn girlfriend, mijn manager. Ja. Everyone out there, net lief dan jullie. En baie dankie aan Kabas. Eister, kom eens geven jou wat je weet. Dat is jouw beat. Misschien wat is die beschrijving van zijn beat? Die beat is lang gegroeid. Al voor een tijdje. Van Malibu tot een... Maar dat is wel iets. Ja. Hij is daar zo klinken. Je tom, boom. Ladies and gentlemen, Kelvin Ponga, it's Kabas outside with your boy Benjamin. First drummer, YTTG. Je tom, oh. Je tom, oh. Let's go. Kazi. YTTG samen met de heavyweights. En die praat is van een goed wat je laat meditate. Rap ik op je stage en zij moet lekker krijgen. Ik zie zij te blijven niet en Nico, ik het deel met alle merenheid. Als ik zie zij, dan delete ik jou uit mijn sectionheid. Als alles zie dan jou naar uit die vissenheid. Mensen getting better en overlelijk collaborate. Trap ik in de studio, trek alle trigger trade. Ja, is bij je koud, van mijn verses laat ik weer een change. Mensen praten van mij, hulle likes ze man in interrogate. Als het komt bij mij, alle mensen moeten investigate. Alles wat ze doen, doen
die laat die on a better way. Music is my weapon, my passion, het laat mijn leven change. If I take a second of thinking, dan gaat mijn vision change. I don't need direction, my mission it is to make a change. When I'm getting paid, maak is jouw stick. Zij is even lief, but yo beats up shit. Zal ik ze boys en alle mensen afstaan. Don't feeling like a loser, wie net één had zich gaat winnen. Allemaal van me easy, knowing allemaal van mijn kind. When it comes to money, ik praat, ik spend. Reaching on my goals, not a care about the fence. It may vision clear and all the niggas need a lens. You cannot play with me, niggas, so I'll be bins. Hebben van mij zeggen als professional. You know you a pussy, nigga, suck up on my genitals. Ik kan niet meer moves maken hier, out of petrol. Ik kan me niet zien, ik give that nigga some spectacles. Hoe kan ze met scavengers love voor mij? Ik was zo niet donker, dat de wijze waren love voor mij. Die is daar, ik hou me buzzy uit, verkeerde dingen uit. Call me op mijn eigen, wanneer ik heb gezien hoe veranderd change. Ze weten hoe dingen gelijk, paar van die mensen hier maak je sunny en die is maar net om mijn punten bewijs. Ik was hier binnen en deze en you kan me goed zeggen, dat was te blij. Aan het eind toe was ik bij stellen, wat zullen ik aan ik begreep van die pijn. Alles wil gaan doen in de bittere way. Je tom op! Je tom op! Je tom op! Like, comment, share, it's your boy Kelly, it's your boy Congas. Why keep the G in the burning, ladies and gentlemen? Dat is altijd krijgen. YouTube, Insta, TikTok. Ons gaan hem tekenen, alles. Gentlemen, dank je voor je liefde. Respect, We love you. Let's go. Je tom op!